Wat een prachtige dag wordt. Gewoon wij lezen de temperaturen zomaar bij de 9 graden heen. 8, 9 graden voor u omkrieten. Maar die temperatuur luidt, je wordt natuurlijk volle hegen. Het is volop genieten van de maaitijdszin, van de maaitijdswarmte. Want zo mooi we Joert deze dag wil nemen. Er is van de middag zinnen en nog eens een keer zinnen. En de temperaturen die rennen op naar zo'n 14, 15 of 16 graden. Ja, direct onder het wetter zal die temperatuur een beetje leger liggen. Maar overal is die zinnen erbij. En dan de wind, die is zwak, die merken we haast net. Krijgt 1 en 3 uit het zuiden. Joen en vannacht helder waar. Sterrentje. En verder is een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden. De wind uit het zuiden waai, maar die wordt stadig gewoon wat sterker. Letter vannacht matig. Morgen dag had de zinnen ik de hoorn, maar wordt het wel wat minder warme zoet. Zo'n 12, 13 graden. Nog altijd een maat.